Zo, Niels, zandbak, vakantie zit erop. Het is maandag. We gaan sporten. Zit het erop? Ja, toch? Ik heb al 3 maanden vakantie. Meen je niet? Ja. Maar we gaan dus niet... Nee, ik kan je handdoek weer meenemen. Ik heb een zweetbandje op. Dat hebben we wel nodig zometeen. Oh, dus heb je wel nodig deze handdoek. Ja, want... Wat gaan we doen dan? Nou, niet basketballen, want dan kun je daar. Maar ik zie daar een tennisbaan, LTC Dalen. Tennis ben ik wel goed in. Ja, maar dit is toch geen nieuwe sport, tennis? Oh, dus niet tennis? Maar kijk eens, wat staat er? Tennis en? Padel? Padel? Padel. Padel. Nou ja. Is dat nieuw? Ja, dat is nieuw. Hier in Dalen. Maar ik zie daar wat mensen staan. Ik denk dat die ons wel kunnen vertellen wat het is. Ben benieuwd. Zullen we gaan kijken? Ja. Jo. Nou, als er iemand weet hoe je het uitspreekt, dan is het natuurlijk de trainer wel. Nou, hè? Die staat hier. Dat is ook toevallig. Staat de trainer. Wat is het nou? Paddel? Padel? Padel. Padel? Ja, padel is het. En waar is de oorsprong van padel eigenlijk? Waar komt het vandaan? Het komt uit Mexico. In de jaren 60. Daar is het mee begonnen. Dat iemand een geruime tuin had. Alleen niet groot genoeg voor een tennisbaan. En daar hebben ze een iets kleiner baan van gemaakt. En dat is de oorsprong van padel. Ja, wat is een beetje, wat zijn de varianten eigenlijk? Waar kan je het mee vergelijken? Het is een combi tussen tennis en squash. En dat is eigenlijk dat is het enige eigenlijk. Dat mag niet. Nee, precies. Maar als hij erachter komt, tegen de... En na een korte introductietraining en het oefenen van een paar slagen is het tijd voor een potje. En je moet binnen de lijntjes, hè? Ja, pas. Team RTV Drenthe neemt het op tegen team LTC Dalen. Dat betekent enthousiasme tegen ervaring. En wat blijkt? Ervaring is toch wel belangrijk bij padel. Ja. Okay. Maar dan, het mooiste punt van de avond is toch voor team RTV Drenthe. Oh, lekker! Oh, ja! Hele mooie bal, René. Het zag gewoon ook een voorsprong in onze... Hey. Vasthouden. Even wachten hoor. Maar team RTV Drenthe kan de voorsprong niet vasthouden. Het staat hier al matchpoint voor LTC Dalen. En de bal wordt hier jammerlijk gemist. Game, set en match. En we komen tot de conclusie dat we toch nog even wat meer moeten oefenen om kans te maken. Niels, wat gaan we morgen doen? Ik hoop dat we een beetje een rustige sport hebben. Een beetje zitten. Dus kun je bij Sjoelen zitten? Gaan we Sjoelen? We gaan naar de Brikkenmikkers in Klasineveen. Dan gaan we tegen elkaar. Want met elkaar heeft geen zin, heb ik gemerkt. Tegen elkaar. Tegen elkaar. Oh, mooi. Succes alvast. Ja.